kort, wat moet ik zeggen? Dan weer dat miras zat gebrand. Hoeft toch niet alles uit te leggen, dus vindt ze het goed als ik het even wil. En wie die kwam naar huis en had dat zat gehad. Zijn vrouw vroeg waar hij was, toen zag je het zo wat. Ik had het kort, wat moet ik zeggen? Dan weer dat miras zat gebrand. Hoeft toch niet alles uit te leggen, dus vindt ze het goed als ik het even wil. Hey, kent je mijn vrouw? Hallo? Mijn vrouw die had wat nieuws en vroeg wie ik het vond. Ik vond het helemaal niks, maar helemaal wie is de mond. Ik had het kort, wat moet ik zeggen? Dan weer dat miras zat gebrand. Hoeft toch niet alles uit te leggen, dus vindt ze het goed als ik het even wil. De politie hield me gaan, dat vond ik al vandaag. Wie heeft me ondervroeg, toen heb ik hem gezag. Ik had het kort, wat moet ik zeggen? Dan weer dat miras zat gebrand. Hoeft toch niet alles uit te leggen, dus vindt ze het goed als ik het even wil. Heb je ook zo'n baas? Hallo? Mijn baas zei heel zijn speech en levens hadden door. Maar hetzelfde verhaal vertelt de hele jaar. Ik had het kort, wat moet ik zeggen? Dan weer dat miras zat gebrand. Hoeft toch niet alles uit te leggen, dus vindt ze het goed als ik het even wil. Hey, doen we nog een, hè? Wilt u nog een, hè? De ambtenaar van stand, die wist niet wat er hoort. Wie heet hoor wat hoog, toen om de broed het woord. Daar gaan we! Ik had het kort, wat moet ik zeggen? Dat weer dat miras zat gebrand. Hoeft toch niet alles uit te leggen, dus vindt ze het goed als ik het even wil. Ik had het kort, wat moet ik zeggen? Dat weer dat miras zat gebrand. Hoeft toch niet alles uit te leggen, dus vindt ze het goed als ik het even wil.